De Heer zij met u en met uw geest. Uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Johannes. Lof zij u Christus. In die tijd kwam Jezus in een stad van Samaria, Sichar genaamd, dicht bij het stuk grond dat Jacob aan zijn zoon Jozef had gegeven. Daar bevond zich de bron van Jacob. En, vermoeid van de tocht, ging Jezus zomaar bij deze bron zitten. Het was rond het middaguur. Toen een vrouw uit Samaria water kwam putten, zei Jezus tot haar: geef mij te drinken. De leerlingen waren namelijk naar de stad gegaan om levensmiddelen te kopen. De Samaritaanse zei tot hem: hoe kunt gij als Jood nu te drinken vragen aan mij, een Samaritaanse? Joden namelijk onderhouden geen betrekkingen met de Samaritanen. Jezus gaf ten antwoord: als ge enig begrip had van de gave Gods en als ge wist wie het is die u zegt, geef mij te drinken, zoudt ge het aan hem hebben gevraagd en hij zou u levend water hebben gegeven. Daarop zei de vrouw tot hem: Heer, ge hebt niet eens een emmer en de put is diep. Waar haalt ge dan dat levende water vandaan? Zijt ge soms groter dan onze vader Jacob, die ons de put gaf en er met zijn zonen en zijn vee uitdronk? Jezus antwoordde haar: iedereen die van dit water drinkt, krijgt weer dorst. Maar wie van het water drinkt dat ik hem zal geven, krijgt in eeuwigheid geen dorst meer. Integendeel, het water dat ik hem zal geven, zal in hem een waterbron worden, opborrelen tot eeuwig leven. Hierop zei de vrouw tot hem: Heer, geef mij van dat water, zodat ik geen dorst meer krijg en hier niet meer moet komen om te putten. Jezus zei haar: ga uw man roepen en kom dan hier terug. Ik heb geen man, antwoordde de vrouw. Jezus zei haar: dat zegt ge terecht, ik heb geen man. Want 5 mannen hebt ge gehad en die ge nu hebt is uw man niet. Wat dit betreft hebt ge de waarheid gesproken. Heer, zei de vrouw, ik zie dat gij een profeet zijt. Onze vaderen aanbaden op die berg daar en gij Joden zegt dat in Jeruzalem de plaats is waar men aanbidden moet. Geloof mij, vrouw, zei Jezus haar, er komt een uur dat gij nog op die berg, nog in Jeruzalem, de Vader zult aanbidden. Gij aanbidt wat gij niet kent. Wij aanbidden wat wij kennen, omdat het heil uit de Joden komt. Maar er zal een uur komen, ja, het is er al, dat de ware aanbidders de Vader zullen aanbidden in geest en waarheid. De Vader toch zoekt mensen die hem zo aanbidden. God is geest, en wie hem in waarheid aanbidden, moeten hem in geest en waarheid aanbidden. De vrouw zei hem: ik weet dat de Messias, dat wil zeggen de gezalfde, komt. En wanneer die komt, zal hij ons alles verkondigen. Jezus zei tot haar: dat ben ik die met u spreek. Zo spreekt de Heer. Hebt u dat ook wel eens gehad? Dat u enorme dorst had, maar dat er tegelijkertijd geen water te bekennen was? Wij mensen hebben hier niet gauw last van de dorst. Bovendien doet het weer in onze contraien de dorst snel vergeten. Misschien dorsten we juist naar mooi en droog en vooral ook zonnig weer. Het evangelie spreekt deze zondag ook over dorst. En in de tijd van Jezus kwam dorst waarschijnlijk veel vaker voor. Het klimaat van Israël kan bovendien heet zijn en goed water was in die tijd eerder schaars. Zo kon het gebeuren dat Jezus, vermoeid van een tocht, zomaar bij de bron van Jacob ging zitten. Hij had namelijk dorst. Het woord is vlees geworden en heeft onder ons gewoond. Dat Jezus werkelijk mens was, wordt hier op een eenvoudige manier tastbaar. Hij heeft dorst. Gods Zoon wordt mens om onder andere dingen ook vermoeidheid en dorst te ondergaan. Maar ook het goddelijke van deze mens, Jezus, klinkt door. Als gij enig begrip had van de gave Gods en als ge wist wie het is die u zegt, geef mij te drinken, zoudt ge het aan hem gevraagd hebben.
Het gaat hier in dit evangelie nog altijd over dorst. De rollen worden echter door Jezus omgedraaid. Als gij enig begrip had, dan zoudt gij het aan hem gevraagd hebben. Wanneer Jezus bij de put komt, is hij van die vrouw afhankelijk. Zij heeft namelijk een emmer, Jezus niet. Heer, gij hebt niet eens een emmer en de put is diep. De apostel zegt hierover, hij is in alles aan ons gelijk geworden, behalve in de zonde. Dit volledig mens zijn van Jezus met al zijn beperktheden maakt ons geloof soms tot een moeilijk, ja zelfs aanstootgevend geloof. God heeft zich in Jezus van mensen afhankelijk gemaakt. En zoals bij die put laat hij het ook in onze dagen meer dan eens afhangen van onze bereidheid tot medewerking. En dan kan het zijn dat ons, zoals bij die vrouw, de dorst vergaat. Heer, gij hebt niet eens een emmer en die put is diep. Het aantal mensen dat kerkelijk gezien afhaakt, wordt steeds groter. En waarom? Omdat de kerk lijkt op Jezus die bij de diepe put zit en niet eens een emmer heeft. Hoe wil hij dan onze dorst lessen? Het is natuurlijk de vraag, welke dorst? Die vraag blijft ook in het verhaal van de Samaritaanse lang een open vraag. De vrouw blijft steken bij de gewone aardse dorst, terwijl Jezus op een veel dieper niveau spreekt. Als gij enig idee had van de gave Gods. Zo kijken velen ook tegen de kerk aan. Mensen verwachten van de kerk soms dingen waarvan ze zelf, maar bijvoorbeeld niet de pastoor, de emmer heeft. Om bij het beeld van het evangelie te blijven. Zo wil men bijvoorbeeld wel een goed gezongen heilige mis, maar niet zelf toetreden tot het koor. Men houdt van een goed verwarmde kerk, maar gezinsbijdrage betalen. De kerk moet altijd klaarstaan, het liefst zo volmaakt mogelijk. Maar wie is die kerk? De kerk lijkt op Jezus die vermoeid van zijn tocht bij de put zit. Ook zij heeft dorst. Ook de kerk is afhankelijk van onze medewerking en steun. Als gij enig begrip had van de gave Gods. Hij is in alles aan ons gelijk geworden, behalve in de zonde. Misschien vinden we hier naast de uitnodiging om Jezus in zijn werk bij te staan, ook de bron waar onze diepste dorst gelest wordt. Een dorst die alleen van Gods wegen gelest kan worden. Zo zegt het tenminste vandaag de apostel. Gerechtvaardigd door het geloof leven wij in vrede met God door Jezus Christus onze Heer. En waarom? Omdat Christus voor ons gestorven is toen wij nog zondaars waren. We worden vandaag met de Samaritaanse uitgenodigd om Jezus water aan te reiken, opdat hij ook vandaag de dag als kerk de mogelijkheid vindt ons te rechtvaardigen. Hij doet dat immers in onze tijd door middel van zijn kerk, aan wie hij de bediening van de verzoening heeft toevertrouwd. Misschien zullen wij door de dienst aan die kerk zelf de vervulling vinden van de meest diep menselijke behoefte, namelijk de vergeving van de zonden. Als gij enig begrip hebt van de gave Gods, zal dat geheim vandaag reeds in vervulling gaan.